100 jaar geleden zat hier iemand vast omdat ze zonder licht hebben gefietst. Of omdat ze openbaar dronken waren. Johannes Martinus Plooi. Hij is geboren in Hilligersberg op 18 november 1883. Dus dat zou de vader van mijn opa kunnen zijn. We zijn hier bij het Utrechtse Archief. Dit is het depot waar het archief van de strafinrichting in Utrecht liggen. Het Huis van Bewaring Ganstraat ligt hier dus ook en dat opende in 1895. Dus ja, het is zo'n 150 jaar iets langer geleden. Deze boeken allemaal, ook hier beneden, het loopt helemaal tot hier. Dat zijn echte gevangenisregisters waar dus alle mensen die gevangen zijn gezet zijn in geregistreerd. Daar staan natuurlijk allemaal mooie verhalen in eigenlijk. Heel triest meestal, maar dat is allemaal op deze plek gebeurd. Ik ben Rick Compagne, ik werk bij het Utrechtse Archief, maar ik ben tegelijkertijd ook uitvinder en maker. En wat we nu dus aan het doen zijn geweest, is samen met Vera, zijn ze eigenlijk aan de slag gegaan met die bron. Ik heb hier in het voormalig Pieter Baan Centrum een installatie gemaakt met data van gevangenen van 100 jaar geleden. Ik ben Vera van der Sijp en ik ben grafisch ontwerper en programmeur. Al die boeken die zijn eerst gescand en dan heb je, dan heb je scans. Maar dan wil je eigenlijk vervolgens die data daaruit gaan halen. Nou, wat ik geprobeerd heb is juist ook om die data eigenlijk op volgens linked open data principes eigenlijk vrij te geven. Het automatisch eruit halen van al die gegevens, die zijn we eerst gaan proberen te lezen met een computerprogramma, omdat computers tegenwoordig dus oude handschriften kunnen lezen. Maar dat bleek heel moeilijk. Nou, daar hebben we best wel veel tijd in gestoken en we zijn een heel eind gekomen, maar uiteindelijk toch besloten juist ook om weer mensen daarbij te gaan betrekken. Dat is allemaal puur JavaScript. Er zijn veel chiquere talen, maar we hebben uiteindelijk daarvoor gekozen omdat het gewoon een hele simpele manier is van data in een website laden. Dus ook de hele installatie is eigenlijk een website. Dus honderden mensen die waren enthousiast eigenlijk die boeken aan het overtypen. Daardoor konden wij met de computer vervolgens daar weer allerlei analyses op doen. Al die mensen hebben heel hard gewerkt om een database te maken en die database is eigenlijk de bron van dit kunstwerk. Ik ben Fabio van Sluis, oprichter van Creative Coding Utrecht. En we zijn een platform voor digitale creativiteit. Ik denk dat dit project wel een voorbeeld is van onze rol als organisatie als matchmaker. En het ruimte geven aan jong talent om met gevestigde instituten samen een experiment aan te gaan. Archieven hebben in mijn ogen echt een soort rol natuurlijk voor onderzoekers. Maar ook voor een groot breed publiek om eigenlijk wat er in die archieven zit beschikbaar te maken. Dus enerzijds wil iemand misschien onderzoek doen naar zijn eigen stamboom, maar anderzijds wil iemand anders misschien wel gewoon ondergedompeld worden in een soort interactieve ervaring en gewoon zich verwonderen over de geschiedenis. Normaal gesproken zou je deze bron niet zo uitgebreid ontsluiten. En daar kunnen onderzoekers die bijvoorbeeld meer in de sociale hoek zitten, digital humanities heet dat, die hebben heel veel aan die data, want die kunnen ineens analyses doen van wat voor beroepen hadden mensen eigenlijk 100 jaar geleden of 200 jaar geleden. Het zijn iets van 33.000 informatiestukken en daar loopt hij eigenlijk live doorheen. Ik vond denk ik het opvallendste hier aan dat je dus met heel weinig informatie over die persoon zelf best wel een beeld kon schetsen van hoe zo iemand leefde en hoe moeilijk het moet zijn geweest ook voor sommige mensen. Ik denk dat deze specifieke data ook heel veel zegt over strafrecht in het algemeen. Heel veel dingen die toen illegaal waren, die zijn nu niet meer illegaal. Heel veel andere dingen, daar zou je nu misschien een boete voor krijgen. Maar ja, dat zegt misschien ook wat over welke dingen er nu weer illegaal zijn en misschien over 100 jaar heel erg gek lijken. Het zou heel mooi zijn als af en toe mensen zich die vraag stellen van wat betekent het illegaal en niet illegaal.